Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Ik ben vandaag hier met de heer Johannes Damodar Pater. En we hebben deze heer gehad voor de verkiezing. Hij is kandidaat geweest voor lijst van de Nieuwe Leeuw. De Nieuwe Leeuw. Lijstnummer 5. En meneer Johannes, ik heb u na een tijdje gekregen. U heeft het ook druk. Hoe waren de verkiezingen voor u? Wel, op zich spannend. De verkiezingen waren op zich spannend. Het was een totaal nieuwe ervaring, een nieuwe uitdaging die ik toen ben aangegaan. Jammer heeft het volk anders gekozen, maar als we kijken naar het proces van de verkiezingen merken we dat het niet feilloos is gegaan. Er zijn hier en daar heel wat grove fouten gemaakt, organisatorisch. En ook de uitslag heeft toen heel lang op zich laten wachten. Er zijn toen heel wat verklaringen gekomen. Op de dag van de verkiezingen hebben we gemerkt dat er in het binnenland bijvoorbeeld heel laat begonnen is om te stemmen. En dat er lange rijen waren op bepaalde stembureaus. Dat ding werd een beetje gefrustreerd door het stembureaupersoneel dat het niet goed getraind was. En want last minute waren er een paar honderden mensen uitgevallen en dan moest er nieuwe ingezet worden. Dus dat alles heeft gemaakt dat het verkiezingsproces niet feilloos is gegaan. Maar uiteindelijk, we zijn er doorheen. De actoren, de autoriteiten hebben hun rol vervuld. En uiteindelijk hebben we de uitslag gehad. Oké, goed. VVV. Er was tot een tijdje gaande dat deze verkiezing naar VVV zal gaan. Zondag zijn de nieuwe DNA-kandidaten en ook de anderen die weer gekozen zijn door het volk, zijn allemaal beëdigd. Ze hebben een eed of een belofte afgelegd. En als je zo kijkt naar de nieuwe leden, ook met de oude, en dan heb je dus de VHP alleen in de oppositie. En 6 partijen die een combinatie vormen in de coalitie. Wat is uw mening over de 6 partijen? Ja, kijk, het is ik denk een combinatie die gevormd is sowieso om die meerderheid te kunnen hebben om de president en vicepresident te kunnen kiezen. En jammer dat de VHP in de oppositiebanken zit. Persoonlijk had ik als jonge politicus graag gezien dat alle partijen die zetels hebben behaald samen zouden werken. Zeker gezien het belang van het Surinaams volk bij oil en gas straks. De inkomsten die we zullen krijgen, dan denk ik wel dat we een nationale opstelling zouden moeten hebben. Maar of ik ben te jong in de politiek en te naïef om in die termen te denken en in die richting te denken. Maar wat we hebben gezien, er zijn 6 partijen bij elkaar gekomen. In die 6 partijen heb je weer een paar andere partijen die overeenkomsten hebben afgesloten om aan die verkiezingen mee te doen. Dus dan kom je, ik denk, op een totaal van 15 of 16 partijen. Dus naar mijn mening een uitdaging om het bij elkaar te houden. Maar ook een kans, omdat deze partijen ook weten, doen ze het goed de komende 5 jaar. Dat ze in 2030 dan ongetwijfeld weer terugkomen, zelfs groter misschien. Omdat dan je het vertrouwen van het volk terug hebt gewonnen. Want wat we hebben gehad de afgelopen 5 en die 5 jaren daarvoor, dus die 10 jaren, is vreselijk. Die armoede is sky high, die koers is gewoon sky high ook. Dus deze regering is of een kans, of een verloren kans die ze zullen hebben. Maar ik hoop echt dat partijen het nationaal belang en het algemeen belang voorop stellen en het eigen belang zoeken in het nationaal belang en het eigen belang. Oké. Er werd getekend door een bepaald partij onder voorbehoud. Ja. En wat vindt u van zo'n document dat getekend moet worden? Zo'n belangrijk document en kan tekenen op voorbehoud wel? Bestaat het wel? Zijn er mogelijkheden? Ik heb naar de voorzitter van de AWOP zijn uitleg geluisterd. Hij geeft aan 5 uren lang vergaderd volgens mij en dan plots en direct tekenen was voor hem niet raadzaam. Dat is een goed recht natuurlijk. Als jurist zou ik dat ook doen. Altijd goed
lezen. Niet, weet je, als je wat tekent moet je altijd zeker zijn dat het niet vatbaar is voor meerdere interpretaties. Ja. Dus een goede stap van hem. Maar persoonlijk vond ik het gewoon een politieke poppenkast dat gaande was. Een beetje spanning brengen. Want uiteindelijk merken we dat er maar 2 kandidaten zijn. Dat is voor de VP en de president, dat is mevrouw Simons en meneer Ruslan. Ja. En met het voordracht, met die voordrachten van die 2, dan is het nu vast dat we een eerste vrouwelijke president zullen krijgen en een vicepresident van de NPS. We krijgen een eerste vrouwelijke president in Suriname. Wat betekent dat voor u en voor u als burger van Suriname? Kijk, het is een mijlpaal. Het is een historisch moment voor Suriname. We nooit eerder een vrouwelijke president hebben gehad. Maar we moeten ook gewoon nuchter bij staan. Het is, kijk, ik geloof niet in genderrollen. Iedereen is gelijk aan elkaar. En ja, het is leuk om een vrouw te hebben als president, maar uiteindelijk zijn er dezelfde taken en verantwoordelijkheden en verplichtingen die daar te wachten staan. Als we het een beetje wetenschappelijk gaan kijken, dan is de vrouw, noemt men de vrouw wat emotioneler en wat meegaander. Dan moeten we gaan kijken als het een meer sociaal beleid wordt, dat gevoerd zal worden. Maar er is goede hoop dat vanuit de positie van een vrouw, dat men verwacht dat een moeder het land zal leiden. En wat we gewend zijn van moeders zijn liefde, offers. Weet je, de kinderen staan altijd voorop, het gezin staat voorop. En dat is ook wat ze van de eerste vrouwelijke president verwachten. Oké. We hebben ook gezien dat de voorzitter van de ABO, de heer Brunswijk, een van de posities, zal ik zeggen, wou, of de presidentschap, de vicepresidentschap of voorzitter van het DNA. Maar hij is nu beëdigd of benoemd tot DNA-lid, maar en ook vicevoorzitter van het DNA. Denkt u dat, oké, mensen zeggen dat ja, het gaat hem niet passen, want hij is heel anders, een beetje puur boord, zullen we zeggen. Ja. Maar denkt u dat de rol van de DNA-voorzitter hem zal passen? Want hij heeft wel gezeten als DNA-voorzitter voor een dag. Ja, precies. Ja. Dus wat we hebben gezien is dat niemand had ook gedacht dat meneer Brunswijk VP zou kunnen zijn in Suriname, gelet op zijn track record. Maar het is hem toch gelukt. Dus we moeten kijken wat het zal worden in het parlement. Het is natuurlijk een switch, want je gaat van de uitvoerende macht naar de wetgevende macht nu. En daar is je hebt meer je maakt wetgeving en je controleert die overheid. Ja. En je bent de stem van het volk. En dus ik ben benieuwd hoe hij die switch gaat maken. Het is interessant. De democratie werkt eenmaal zo. Het volk heeft gekozen. En is het maar even zitten kijken, wachten en zien wat het zal worden in het parlement. Maar ik heb goede hoop, omdat het parlement ook uit hele jonge mensen bestaat. Behalve dat sommige mensen terug zijn gekomen, zijn er ook heel wat nieuwe leden. En ik denk, tijdens mijn campagne heb ik altijd gezegd, ook in de traditionele partijen hebben we vernieuwing nodig. Want ook de nieuwe partijen zullen een dagje oud worden. Maar je geest moet bij tijd zijn, je moet dynamisch blijven denken. En het zijn deze jongeren en de jongeren die in de partijen zitten die verandering moeten brengen. En wat denkt u nu dat er zal gebeuren? Zal bij de komst van de nieuwe regering, ze zeggen het al dat we het zwaar gaan hebben met allerlei schulden die we ook hebben staan op ons naam, die de burgers moeten betalen. Maar denkt u dat het makkelijk zal gaan naar de komst van de nieuwe regering? Dan praat ik over die hele combinatie. Nee, absoluut niet. Ik denk, we merken nu al een wrijving tussen de NPS en de ABO. Dus het zal wel een uitdaging zijn voor de president om alles bij elkaar te houden. Maar ik denk als partijen het nationaal belang voorop zullen stellen, dat het wel moet gaan lukken. Als het niet lukt, dan zoals andere deskundigen in de samenleving voorspellen, binnen een jaar tot 2 jaar gaat die regering afvallen. Natuurlijk hoop ik het niet, omdat ik vind dat we op een cruciaal punt staan als land, waarbij we meer inkomsten zullen genereren uit oil en gas. En dat we verstandig moeten zijn om onze ego's en persoonlijke issues die we hebben echt aan de kant zetten. Wie had gedacht dat de NDP ooit met de NPS zou werken? Nee, omgekeerd, de NPS met de NDP zou werken, toch? Niemand. Maar er was wel heel veel jugu. Ja, precies. Meneer Pinetja maakte nog wat uitspraken.
En meneer Venetiaan werd ook goed gebabbeld door Surinamers. Vind je dat wel eerlijk? Dat was vreselijk, man. Totaal respectloos. Ik heb de comments gezien op social media en waarbij ook jongeren hoor, vooral de mening hebben geuit van ja, hij is oud, hij moet gaan met pensioen, hij moet rustig zijn leven gaan leiden. Je moet je doodschamen. Omdat uiteindelijk de stabiliteit die we hebben gehad gedurende 10 jaar front we nooit eerder gehad hebben en ik denk ook dat het terug zal komen. En die man heeft een bijdrage geleverd. Je moet het altijd je moet het op microniveau altijd bekijken. Als je opa je advies geeft binnen de familie, ga je die man niet zeggen toch, opa je bent al met pensioen, hou je mond dicht. Is dat, ja. Toch, waarom zou je dat doen met iemand die president is geweest en die het nog erbij goed heeft gedaan? Is een van onze beste presidenten die En als u me even kunt helpen herinneren, wat was de koers tijdens de tijd van Het is begonnen met 280 onder meneer Venetiaan. Hij heeft een koers overgenomen van 3500. En toen hebben ze de SRD ingevoerd, dus het gebracht naar 2, hebben ze de nullen geschrapt. Samen, meneer Guillermo Samson heeft ook eraan gewerkt. Hebben ze samen met meneer Telting en meneer Hildeberg toen, hebben ze de nullen toen geschrapt. Is het begonnen met 280. En toen was hij volgens mij gestabiliseerd op 335. Maar we hebben in die tijd hebben mensen hun auto's gekocht, hebben mensen hun huizen gekocht. Ja. Ze hebben gebouwd. Laat iemand maar nu, de generatie van nu, weet natuurlijk niet daarover, maar de mensen van de jaren 90, geboren in de jaren 90, weten nog dat die tijd toen wij jong waren, konden we nog goed eten, drinken. Toch, mama en papa konden nog sparen, oma en opa konden nog van een pensioen genieten. Maar kunnen we dat vandaag aan de dag zeggen? Kunnen jij en ik straks genieten van ons pensioen? Het is niet waar, het is wat, 38,50 die koers. De koers is nu 45. Ja. En de dollar zit op nu rond de 40, 38, 50. Het is wel plotseling ineens plafond opgegaan. Ligt het aan iets, een factor? Ik denk machtswisseling dat gaande is. We hebben het bij elke verkiezing gehad. Dat het moment een nieuwe regering komt, dat die koers een beetje gek doet. Maar die koers is niets anders dan ons gedrag als samenleving. Het heeft minimaal te maken met maatregelen die worden getroffen door de overheid. Het is vraag en aanbod. En als de vraag toeneemt en het aanbod is er niet, dan gaat die koers omhoog, ja. Omdat veel mensen zijn een soort onzekerheid, ook vanwege die coalitie die gevormd is, die samenwerking die gevormd is. Dus mensen weten niet wat ze te wachten staat. Dus wat doen mensen? Ze gaan dollars kopen, altijd al hun spaargeld dat ze hebben. Dollars kopen, oppotten, want die dalen niet in waarde. Die zijn wereldwijd, je kan ze wereldwijd gebruiken. Dus dan is er een rush ontstaan met als gevolg dat die koers omhoog is gegaan. Dus als het ware zijn de mensen bezig van hun SRD's naar euro's of dollars te gaan. Precies, dus wij als samenleving zijn die veteranen. Er zijn natuurlijk ook andere factoren die spelen, grote spelers op de markt die het gehele, die invloed hebben op het geheel. Maar als samenleving zijn wij ook een van de grote schuldenaars. Wat vindt u van de verschillende cambio's op elk hoek bijna te zien? Ik hoor dat het is nadelig hoor. Ja. Zou u misschien de kijkers willen uitleggen waarom dat zo is? Kijk, dan moeten we gaan kijken, waar is dat ding ontstaan met cambio's? De cambio's zijn ontstaan in de jaren 80. Toen de banken heel moeilijk deden om valuta beschikbaar te stellen. Toen zijn cambio's in het leven geroepen geworden. Gezien die situatie toen, waren ze nodig. Als je me vandaag aan de dag vraagt, hebben we die cambio's nog nodig, ben ik geen voorstander. Ik zeg, sluit die cambio's, omdat ze voor veel speculatie zorgen, hoe dat ook. En we moeten dan met de banken gaan zitten. Toch? En ja, ik hoor mensen al zeggen van, ja, maar wat about al die mensen die daar werken? Maar we moeten eens gaan kijken, wat weegt zwaarder? Het nationaal belang, algemeen belang weegt altijd zwaarder. En je kan niet blijven speculeren. Wat moet gaan gebeuren? Ja, je mag je zaken doen in dollars, je mag sparen in dollars, maar alles moet via de banken gebeuren. Ga je op vakantie, ga je naar de bank, je moet je dollars kunnen opnemen, je gaat op vakantie. Maar in Suriname zelf moeten we het afleren om dingen in dollars en euro's te prijzen. We moeten onze munteenheid gaan koesteren, we moeten meer vertrouwen erin. Als je een auto wil kopen, staat het geprijsd in dollar, ook een telefoon. Precies, we moeten hard optreden daartegen. En er is een wetgeving erover, maar de naleving, de controle. En dus daarop wil ik komen, is dat misschien de komende regering wel iets doet om dit alles
Masa pemba no sheng. Begado tia no sheng na tampung fui ala. Dus ik ben benieuwd wat het economisch beleid, het financieel beleid zal zijn. En wat hun maatregelen zullen zijn. Want kijk, de vorige regering heeft bijvoorbeeld OMO's gebruikt om die koers eigenlijk een beetje onder controle te krijgen. Maar we hebben gezien dat alleen Afrex heeft gewerkt. We zitten daar met een bedrag van 9 miljard SRD nu. Niemand weet wie het moet betalen. Uiteindelijk ga u en ik het betalen als volk. Dus ik ben benieuwd wat het beleid zal zijn, het financieel beleid van de nieuwe regering. Maar ze staan voor een grote uitdaging, want leningen zijn er. Dus ik weet niet meer, ga je nog kunnen lenen? Okay. Zijn ze nog voorstander om te lenen? Ik weet het niet. Ik weet wel dat mevrouw Simons heeft gezegd dat blijkbaar genoodzaakt zal zijn om te lenen, maar dan voor productieve doeleinden om dat geld weer te verdienen. Dus als dat het is, dan ja, dan moeten we het wel doen. Maar we moeten ook gaan kijken, efficiëntie moet terugkomen binnen die overheid. We hebben al een heel groot geldsbedrag om te betalen. Het gaat ook om heel veel miljarden. En als we dan nog gaan lenen, wordt het ook meer en meer. En dan, wanneer betalen we af? Ja, dus dan zo moppen uit de asan. Sowieso, het gaat wel daarop, maar kijk, binnen de economie, bekijk het weer op microniveau. Binnen een gezin, als je een salaris hebt van 20.000 deze tijd, ga je nooit een huis kunnen bouwen. Neem je een hypotheek, toch? Je hebt een hypotheek, je bouwt een osso, toch? Andere mensen zouden zeggen, je hebt een hypotheek, je bouwt een osso, je verhuurt het, met je verhuurgeld los je dat huis af, terwijl je weer ergens anders investeert. Dat is, je gaat investeren. Maar dat is weer een ander vorm. Maar laten we nemen van een basisgezin. Je neemt de hypotheek, je gaat het geld investeren in een huis, je gaat rustig betalen. Of je neemt de hypotheek, je gaat investeren in een bedrijf en dat bedrijf gaat het zelf terugbetalen en zo betaal je die lening terug. Maar als je nu een land overneemt waarbij de inkomsten vrij statisch zijn, er zal geen verandering komen, dan heb je wel een probleem. En dan moet je wel gaan kijken hoe gaan we die productie op gaan krijgen. En dan moeten we gaan kijken, bevriende naties, zijn er schenkingen, zijn er grants, zijn er leningen, creditlines die er zijn voor productieve doeleinden natuurlijk. Want als je het voor consumptieve doeleinden gaat gebruiken, dan heb je als land een probleem. Want dan ga je het in de consumptieve sfeer uitgeven, maar je hebt geen geld, je krijgt geen geld terug om het weer af te lossen. Maar investeer je het in een bedrijf, laten we zeggen, een cassavafabriek wordt weer opgestart. Cassava, er is $1 miljoen geleend en op den duur gaan we exporteren. Die dollars komen weer terug, kan je die lening weer betalen. En als je niet oppast, kan je bij hetzelfde geld ook andere leningen gaan aflossen. Dus we moeten wel gaan kijken, maar we moeten ook gaan kijken, al die verlieslatende staatsbedrijven afstoten, privatiseren. SLM, goed ernaar kijken, wat gaan we met SLM doen? Gaan we hem laten overnemen door een ander bedrijf? Laten we openbare aanbesteding houden, kijken wie geïnteresseerd is. Want je moet hem niet weggeven want dan, of gewoon opdoeken, want dan heb je een probleem. Want dan heeft KLM absoluut een monopolie. En dan heb je weer een ander probleem met die ticketprijzen. Dus er moet wel goed beleid komen en goed doordacht beleid. Van wat ga je doen? Een eerste maatregel wat wij toen als DNL hebben gezegd is de export van goud per direct stopzetten. Alle goud verkopen gaat via de centrale bank. De centrale bank koopt op tegen de marktconforme prijzen en alle goud wordt daar opgepot, waardoor je meer dekking hebt voor je geld. Dat is één. Rondhout ook per direct stoppen de export. We moeten rondhout hier tot halffabrikaten of tot eindproducten maken en dan exporteren. Want wat gebeurt er? Ons rondhout gaat zo weg. En jij en ik betalen weer een aantal honderden dollars en duizenden SRD's om die eindproducten van ons eigen hout hier te kopen. Dus dat moeten we ook gaan aanpakken. We moeten exportbedrijven gaan opzetten. Als het de particuliere sector niet lukt, dan moet de overheid inkomen om die exportbedrijven op te zetten, waarbij de landbouwers een afzet hebben en wij verder gaan exporteren in het Caribisch gebied. Toch? En op den duur privatiseer je het ook, want de overheid moet faciliteren en moet het werk van de mensen in het land niet overnemen, waardoor je werkgelegenheid creëert. Er wordt zo lang gesproken over een eigen Surinaams goudbedrijf. Staatsolie is succesvol. Laten we voor eens en altijd gaan werken aan een eigen goudbedrijf. Zoals het is opgezet bij staatsolie, waarbij we zien dat de politieke beïnvloeding zo minimaal mogelijk is. Het wordt gerund door technocraten. Dat moet ook hebben met het Surinaams goudbedrijf. En ook die illegale mensen
Die mensen, die porknokkers, moeten we ook in de formele sfeer gaan brengen. Want er wordt ook heel veel cyanide gebruikt. Hè? Precies. Maar meneer Johannes, tenslotte wil ik u iets vragen dat eigenlijk... ik ga niet zeggen, het is geen moeilijke vraag, maar u heeft heel wat problemen net aangekaart. Aan welk probleem moet de regering, de komende regering, als eerst werken? Dus met spoed aanpakken. Ik denk, we hebben 3 sectoren die als eerst goed moeten. Onderwijs, gezondheidszorg en veiligheid. Oké. Dat is het eerste waaraan ze moeten werken. En van daaruit, gekoppeld natuurlijk aan de economie, want je moet geld hebben om deze dingen aan te pakken. Maar het is altijd goed om een inventarisatie te maken als een nieuwe regering, om te weten waar je staat en wat is het vertrekpunt en hoe gaan we dat verder aanpakken. Dus we moeten gaan kijken hoeveel geld hebben we eigenlijk, wat is onze werkelijke reserve bij de centrale bank en dan kunnen we beleid gaan uitstippelen. Maar als we weten dat er geen extra inkomsten zal zijn de komende 3 jaren, dan moeten we beginnen bij onszelf als overheid en dat is efficiëntie. Regeringsleiders gaan moeten inleveren, DNR-leden gaan moeten inleveren, want het volk heeft al genoeg ingeleverd en we gaan efficiëntie moeten doorvoeren op elke afdeling, in elk staatsbedrijf. Want er is te veel mismanagement, toch? Waardoor we heel veel geld als overheid verliezen. Heel veel geld. Dus daar zal het beginnen. Begrepen. Meneer Johannes, dan wil ik u danken voor dit moment. Jij ook, we komen sowieso zeker terug om de volgende en opkomende veranderingen met u weer te bespreken. Zeker. Kijkers, dat was de heer Johannes Damodar Patek. Ik dank u voor het kijken en ik wens u ook een fijne dag verder. Mijn naam is Cyril Guts, maker van de film Loverboy Emoties uit. En ik ben geschrokken van de toestand van de ouderen in Huizen Asiana in Suriname. Niemand wil dat je opa of oma of moeder of vader in zo'n toestand leeft. Dus dit mogen we onze mensen echt niet aandoen. Alsjeblieft, help mee. Ga naar www.lobby5.com en ondersteun Huizen Asiana in Suriname. Laten we dit samen doen. Laten we verbinden, laten we helpen. En hopelijk kunnen we daar een verschil in maken. Soso Lobby. Ik ben Edgar Boegerburgos, meer bekend als Strafasiman. En ik ondersteun de solidariteitsactie van Huizen Asiana. Want je weet, het kan ook misschien voor jou een keertje nodig zijn. Ik weet niet wat jullie doen, maar ik ondersteun de actie. Ga naar lobby5.com, www.lobby5.com en kijk wat je ook kan doen voor Huizen Asiana, voor onze ouderen, voor onze hulpbehoevenden. Ik steun. Dus als je ook meedoet, dan wordt het gewoon Tranga, wordt het power. Edgar Boegerburgos Strafasiman en ik steun Huizen Asiana Suriname, rechtstreeks uit Curaçao. Abon, Messi. Miere voeden trouwang. Hi, ik ben Sylvie Singorejo. Ik ondersteun de solidariteitsactie voor Huizen Asiana. Help jij ook mee? Kijk op www.lobby5.com en kijk wat je kan doen. Alle kleine beetjes helpen. Lobby voor Wisranang. Hey, ik ben Ryan Pandey en ik ondersteun de solidariteitsactie voor Huizen Asiana. Help jij ook mee? Ga naar www.lobby5.com en kijk wat jij kunt doen. Lobby voor Wisranang. Vaderland, dit
Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. www.culturo.com for the generation then.